weglopen. Dan ben je, mag ik je zeggen? Dat mag, ja. Dan ben jij Joris. Joris van Gennep, ja, dat klopt. Ja. Hoi, Bas van Hoi. der Zwaan. Aangenaam. L1-programma onderweg. Leuk. Ken je het? Ik ken het wel, ja. Oh, Dat nou. is wel een verrassing. Ja, nee, dat is ook de bedoeling. Want wij rijden altijd spontaan rond. Ja? En wij dachten van laten wij op deze zonovergoten ochtend eens een keer door het Ven rijden. En toen zagen wij helemaal daarachter, Ja, ik weet het. zagen wij ook al een feestlocatie. En Ja. wij dachten dat dat de plek was. En toen reden we de fotootjes volgend, reden we hier naartoe. En toen dachten we bij onszelf, nee, maar het is hier te doen. En jij gaat trouwen? Allemaal dank aan mijn moeder, ja, deze foto's. Nou, ik zou je een geheimje verklappen. Ik ben eigenlijk al getrouwd. Oh, Ik ben namelijk met een Turkse vrouw getrouwd. Denise. Denise, ja. Ongeveer een maandje geleden, 2 september. En nu doen we nog een keertje over in Venlo, in Nederland. wacht even. Het Je is eigenlijk zegt- een second marriage, zo kan je noemen. Maar wanneer ben je voor het eerst getrouwd? 2 september. 2 augustus bedoel ik. Oh, sorry. ik dacht Ja. al. Ik dacht, en waar zijn jullie dan in eerste instantie getrouwd? In Mersin, dus dat is een klein stadje in het zuiden van Turkije. Dus daar zijn we getrouwd. Ze is dus ook Turks. Dus wel een Turkse bruiloft. En nu doen we nog een keertje in Venlo over. Dus zoals ze dat zeggen, the best of both worlds. Dat is wel de bedoeling, ja. Ja. Is het een Turkse bruiloft, hè? Ja. Hoe gaat dat? Nou, zij komt van een vrij kleine familie vandaan. Dus Ja. gelukkig was zijn zus, die was een wedding planner. Dus Ja. ze heeft alles tot op de teentjes uitgedoctrineerd en uitgewerkt. Dus er was een rookshow, een lasershow, allemaal dronken Turkse mannen met wie we de hele nacht samen staan dansen. Dus het was te gek. Aan het strand, beachhotel, 40 graden. Dus dat was mooi. Ja, het was vrij warm daar, had ik begrepen, hè? Bloedje heet, ja. 40 graden. 40 graden, ja. Ah. Dus Geen wonder- ik hoop dat het vandaag ook een beetje die richting op gaat. Nou, geen Maar, wonder dat iedereen dan zo blauw als een tientje is. Want Ja, hoe warmer ja. het is, des te moeilijker valt de drank. Is Denise, is het Denise of Denise? Ik kan het na 2,5 jaar nog steeds niet goed uitspreken, Want moet ik hoe- eerlijk oh. zeggen. Dennis. Ja, het Dennis. betekent Dennis. zee in het Turks. Dus, mijn Wat moeder zegt betekent altijd het? Denise, zee. Oh, Ja, dat is ook nog zo'n mooie naam. Ja, diepe betekenis. is ze trouwens hier? Nee, die moet ik even kijken. Die ga ik om 4:30 ga ik hem ongeveer ophalen bij het hotel. Ze Ja. zitten met de moeder in het hotel in Venlo. Dus gaan we ophalen, hebben we mensen, gasten die hiervoor staan. Gaat iedereen klappen, Turkse muziek. Dus, ja, Is het dit jouw wordt ouderlijk huis? Niet mijn ouderlijk huis, maar mijn moeder die woont er nu sinds 16 jaar of zo. Oké. Ja, ik Is woon je nu in moeder Amsterdam. hier? Ja, die is er. Die woon je natuurlijk ook even. Ja man, lachen. superleuk. Nee, die kunnen Maar we jij even woont in halen. Amsterdam. Ja, sinds 4 jaar of zo. Hoe ken jij ons programma dan? Nou, ik ken het mondjesmaat, maar toen ik hier nog in Venlo woonde, heb ik er nog wel eens van gehoord. Ja. Oké. Dus ik vind het wel heel kwam dat jullie er niet bij zijn. Ik zou eens even halen. Ja, want dit is een leuk documentje natuurlijk. Ja, die hè? lag zich helemaal kapot, die vrouw. We hebben een verrassing. Hallo. Goedemorgen. Goedemorgen. Even mijn moeder halen. L1. Dag dames. Ja, dit is voor ons. Zullen we nou krijgen? Dit is voor ons net zo toevallig, hoor. Moeder, televisie is hier. L1. Je moet even van televisie komen. Haha, wat is dat nou? Hallo. Oh, we zijn het dan gaan nu doen, man. Goedemorgen. Dag mevrouw. Bas van der Zwaan. Hallo. Hallo. Ja, Joris, Nou werkelijk, dadelijk gewoon ik beuken u. maar Dat hoeft niet. spreekt ik geen Venlo staan? Ja, een klein beetje. Ik kan hem wel verstaan. Dat Oké. wel. Ja. Maar ja, nee, stond toevallig. Echt. Mam. Ja, Van Joris. vertel. Want nou ja, stond toevallig. We reden altijd spontaan rond. En we reden eens even lekker door het Ven. Dachten we. En toen zogen we dus, en dat ziet door veel verantwoordelijk, heb ik van Joris begrepen. Dat klopt. Zogen we aan het einde van de stroot al de feutekens hangen. Aan de luchtenpeul. Hè, en de lantaarnpaaltjes. Met de blunkers erbij. En allemaal foto's van Joris met... Denis. Ja. Denis. En ik huur net van hem dat Denis betekent zee. Ja. En wat weer zij betekent in het Venlo's, hè, zee. Ja. En zee is nu in een hotel Zee is met nou haar man, in een hè? hotel. Ja. Ziet jij ook op de bruiloft in Turkije geweest? Ja, natuurlijk. Ja, nee, dat weet ik Anders ook ging het niet door. Ja. Het was... ze zoterden met z'n allen wermpjes bij door, hè? Het was Die 40 zitten er graden. wermpjes bij. Hoe is dat als die eigen kind in een keer
zijn hart heeft verloren aan een totaal andere cultuur ook? Want het is natuurlijk... Hele goede vraag. Het is een hele moderne meid, dat sowieso. Wat heel mooi was, dat vond ik echt het mooiste en heel ontroerend. Dus Nou? toen begon ik te beuken. We hoorden de brood op en er stonden er een paar Turkse muzikanten. En toen hebben we echt een half uur op de straat gedanst op Turkse muziek. En toen had ik iets van, ja, dit is echt een Turkse cultuur. Dit is echt heel anders dan hier. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe ze het hier dadelijk gaan ervaren. Want dit is echt Nederlands. Echt anders. Je kunt dus zeggen een DJ en een bandje. En we beginnen wel straks met een beetje Turks, dus toch wat Turkse muziek erbij. Oké. Ja. Hoe is de klik met de moeder van Denis? Heel goed. Ja? Keileuk mens. Gisteren zijn we heerlijk goed gaan eten. Het was heel erg gezellig. Was ik even wat anders dan alleen maar hier werken. Dat is helemaal goed. Gaat dat dan in het Engels? Alles in het Engels. Alles in het Engels. En mijn Engels is perfect. Dikke knipoog erbij. En, hoe gaat dat tussen jou en Denis? Ook in mijn Engels. Ja? Ja, eerst wilde ik nog een tijdje in Turkije gaan wonen, maar toen werd dus het politieke klimaat wat minder. Dus toen heb ik dat maar even een laag pitje gezet. Dus ik wilde ik Turks gaan leren. Dus dat is er niet meer helemaal van gekomen. Maar nu is zijn mondjesmaat een beetje Nederlands aan het leren. Dat is toch in de toekomst misschien toch naar Nederland wilt gaan komen. Maar dan moet jij dus mondjesmaat ook wel een beetje Turks mee pikken, hè? Ja, küçük, as. Küçük? Küçük as. Wat As betekent... ben Turkse biliyorum as. Ik spreek een klein beetje Turks, ja. Ja, dan komen we heel wat, hè? Hey, maar even, want je hebt het even over de situatie daar op dit moment, ook Ja. de politieke situatie. Hoe gaan zij daarmee om? Omdat Denis, je zegt het is een hele moderne meid. Ja. Hoe gaan zij om met het regime op dit moment daar? Want we horen heel veel verhalen. Hè? De verhalen die wij hier horen, die zijn denk ik ook wel een beetje gekleurd. Dat is ook niet volledig wat wij meekrijgen. Hoe gaan zij daarmee om? Ja, lastig om te zeggen. Kijk, haar moeder die woont dus in Mersin, dus dat is een klein plaatsje in het zuiden van Turkije. Ja? Heb je natuurlijk toch niet zo heel veel met de politiek te maken waarvoor een Ankara in Istanbul afspeelt. Mijn vrouw die woont dus in Istanbul. Dat is dus echt een bolwerk van politiek, ook van demonstraties. En dan komt het toch wel vaak dichtbij. Ja. En dan hoor je wel van dat bijvoorbeeld bepaalde leraren worden opgepakt of bepaalde politici worden opgepakt. En dan komt het wel heel dichtbij, want zij heeft bijvoorbeeld ook vrienden die gewoon bang zijn omdat ze vrij liberaal zijn, misschien toch wel anti zijn. En dan leven mensen toch wel een beetje in angst. Zij heeft er niet zo heel veel last van, want ze is danseres, dus ze houdt zich niet direct bezig met politiek. Ik ben bijvoorbeeld fotojournalist, dus dan is het weer een ander verhaal. Dus het is... Jij zit een beetje in ons Ja. vak. Ik zit een beetje hier, Oh, daarom doe leuk. ik ook voor jullie, komen voor mij natuurlijk. Maar ja. Oh, wat leuk. Nee, Hey, dus dat is maar balanceren. danseres, is dat dan traditioneel? Of Nee, is het echt modern? een moderne dans. Dus wat dat betreft is ze inderdaad een hele moderne vrouw. Dus het is echt moderne, contemporary modern. Dus, En ze gaat ook hier werken? Ze gaat... Hopelijk in de toekomst wel. Ja, nu is haar eigen pilatesstudio in Istanbul. Dus dat begint nu een beetje te lopen. Dus tot we alles een beetje op orde hebben, dan doen we het zo. Dus ze heeft daar haar werk, ik heb hier mijn werk. Dus nu reizen we heen en weer. En hopelijk in een nabije toekomst kunnen we eindelijk een keertje samen in hetzelfde land wonen. En dan in metropool Amsterdam? Of in het Ven? Of ergens ertussenin? Waarschijnlijk metropool Amsterdam. Dat is het idee. Ja, Ja. ja. Ja, ook in verband met ambities als fotojournalist en Ja, zeker. danseres. Dan... Ja, dansen kan ze natuurlijk vrij makkelijk hier. En mijn werk is in Istanbul is toch vrij moeilijk op het moment. Dus in Amsterdam gaat het nu wel lekker. Dus dat ideale combinatie lijkt ons. Ja. Ze gaat natuurlijk dan... ze gaat vanavond toch ook wel dansen, denk ik. Ja, hè? de hele avond lang denk ik. Ik wel, hè? Waar is de dansvloer? Of is dit In de eigenlijk... tent. Oh ja. In de tent. Was je al in de tent geweest? Nog niet Nog in de niet. tent. Ah, Nee, Ja, de want bloemen moeten er allemaal komen, hè? dat we wel Welke even bloemen? Kom kijken. Dat moet er eigenlijk op, want we hebben echt 2 Dan vriendinnen, is het direct 4 hier al, dagen hoor. Ik lang. loop met je mee. Ja, mama regelt dat allemaal. Och, die is al 2 maanden bezig. Hoor. Echt waar? Ja. Was het van tevoren nog een dingetje om het hier te houden? Of zei jouw moeder meteen van nee... Nou, het was haar moeder idee eigenlijk. Ja. En ik moet zeggen, heel veel vrienden bijvoorbeeld, die hebben haar nog nooit gezien van mij. Omdat we reizen dus heel veel. En af en toe is ze dus maar hier 5 dagen of 6 dagen gaan ze weer terug. Dus heel veel mensen kennen haar eigenlijk helemaal niet. En toch ben ik ook getrouwd. Dus het is wel een
Soort van reunie, eigenlijk een eerste En kennismaking dit heb ik van de dag. Maaspot gekregen. Spannend ook wel. Ja, dus Om meerdere redenen. Maar de de hamvraag natuurlijk. Ja. Hoe heb je haar leren kennen? Nou, in Amsterdam, nota bene. Zij was daar voor dansenworkshops. En toen kwamen we elkaar een keertje s'avonds tegen bij het uitgaan. Toen Ja. lekker dansen. Ik dacht van ja, een prachtige vrouw. En ja, toen is ze meteen een maand bij mij gebleven. Die kon niet meer weggaan. En daarna ben ik meteen 1,5 maand naar Istanbul gegaan. Toen was het eigenlijk al meteen raak. Dus ja, geluk bij ongeluk. Nou hebben we haar kort even, hè, Rudy, je hebt wel een van die foto's heb jij meegenomen. Hè? Dus we weten een beetje hoe ze eruit ziet. Maar wat Ja. vind jij nou het leukste aan Denis? Het leukste van haar? Nou, ik vind het leukste van haar dat ze mij onvoorwaardelijk van mij houdt. En dat vind ik echt een heel mooi kenmerk van haar. Want ik ben niet de makkelijkste. En zij steunt me echt door ja, weer en wind. En naast dat ze natuurlijk ja, bloedmooi is als vrouw, als uiterlijk, staat ze eigenlijk altijd aan mijn zijde. En dat is typisch Turks, maar ook typisch haar. En dat, ja, dat is het mooiste wat van haar is. Dat is Ja. typisch Turks, maar dan is het natuurlijk ook wel verleidelijk om daar als westerse man ook misbruik van te maken, als je dat zou willen. Hoe bedoel je dat? Nou, dat kunnen. ze altijd, weet je wel, voor je klaar staat. En Oh, nee, zo, maar- dat meer dat traditionele. Hè? Man op de voorgrond, vrouw iets meer op de achtergrond. Ja, maar eigenlijk ben ik ook precies zo. Ik sta ook altijd voor klaar en ik ben ook altijd aan haar zijde. Ik ben hartstikke getrouwd, dus wat dat betreft ben ik net de Turkse vrouw, zeg maar. Als je het zo zou kunnen zeggen, ja. En het is een hele geëmancipeerde familie, want alle vrouwen daar, die vrouwen, die werken allemaal heel zelfstandig. Hebben hun eigen identiteit. Allemaal, Ja, ja. Dus echt een hele moderne familie met zelfstandige, sterke vrouwen. Vanavond dus het feest. 4 Ja. uur al. 4 uur. Om 4 uur. Jullie zijn 4 van uur hartelijk welkom. Oh. Komen we vast nog een glaasje wijn drinken of een pilsje. Ja, de locatie is, het is sprookjesachtig. Ja. Ja, mijn moeder trots, hè. Ik zie jullie daar zo zitten straks. In de schemering met de lampionnetjes aan en dan met z'n tweeën op dat bankje. Dat is een beetje het idee, ja. Ja. Wie maakt dan de foto's? Want dat laat je ook niet aan zomaar iedereen over. Nou, ik heb denk hè? gelukkig een stel creatieve vrienden die ook een beetje in de fotografie zitten, ook een beetje journalistiek. Dus die gaan ons helpen. We hebben de bloemen er Ja. nog niet staan, hè? Nee, maar ik heb ze wel laten zien. Ik zeg, dan moet je Nee, die echt zijn ook op eventjes, film opgenomen. laten zien. Kom om 4 uur terug voor deel 2. Kom, oh, dat is kei leuk, want dan is het echt de entree van hun kwartier. Dan is het af. Een hele grote waterregel en dan komen ze aan en dan wordt de Turkse muziek flink gedraaid. Dus het wordt eigenlijk echt wel een Dat is wel een beetje sprookje, hè? spectaculair.